Partner van Toes in Limburg is Intratuin. Welkom bij een nieuwe aflevering van Toes in Limburg. Vandaag hebben we een Olympische kampioen en een gouden medaillewinnaar te gast. We hebben een top meidengroep te gast. En we hebben de beste burgemeester van Meersen hier zitten. Ja. Ricardo Offermans. Ricardo, welkom in de Roemenië. Dag Wim, goeie. Zeg, maar ik denk ook, Tour de France is aan de gang. Ook een beetje een teleurgestelde burgemeester. Want vroeger stelde Meersen nog iets voor op die wielerkalender. Hè? Amstel Gold Race, ja. 19 keer Nederlands kampioenschap. Waarom is dat niet meer, Meersen? Nou ja, op enig moment is het idee van de Amstel Gold Race is natuurlijk in Meersen geboren. Dat weet ze zelf ook een aantal jaren geleden. En op enig moment gaat dan toch het grote geld spelen. Dan wordt de commercie belangrijker dan het sportieve element van zo'n wedstrijd. Ja, dan raken ze dat kwijt. En als ze dat terug wilt krijgen, moeten ze heel diep in de buidel tasten. En nog ondernemers, nog de gemeenten zijn dan bereid om zo'n bedrag op tafel te leggen. Omdat Meersen er ook eerlijk gezegd het klein voor is. Om dat allemaal dan door te kunnen liggen op tafel. Dus dan wordt het toch het ingewikkelder. Dus met weemoed kijken voor terug. Ja, want in Geul, ik kan ze me nog herinneren, er waren geen pannenkoeken die dat wonnen. Hè? In Geul, dat wonnen een lubberding, dat wonnen van de velden. Dat waren toppers. En toen hadden Nederland ook nog echte grote toppers. Hè? Ja, de teleurstelling was natuurlijk de afgelopen dagen heel groot. Hè? Met de Nederlanders die uit de Tour vallen en voor eigenlijk niks meer hebben. Hè? Dat heeft misschien ook te maken met dat het allemaal zo duur geworden is. En dat alleen maar daar waar het echte grote geld zit. Zoals bijna een parallel kunnen trekken met het voetbal. Dat door nog het talent vandaan kan komen en dat door het koersen mogelijk is. Geld regeert iets te veel, vind ik, in de sportwereld. En het leuke element gaat door een beetje aan de kant. Dat is jammer. Ja, helaas is dat zo, maar daar kunnen we weer niks aan doen. Ik kan de zak met geld niet drinken. Spijt in het hart vaststellen, Ricardo. Zeg, binnenkort WK wielrennen hier in Limburg. Participeert Meersen dan in? Doen er gedeeltelijk met, want eigenlijk doen alle Limburgse gemeenten met om zal maar zeggen, dat WK wielrennen te promoten. Hè. En we proberen natuurlijk ook een graantje mee te pikken van de promotie van dat WK wielrennen, want dat is natuurlijk regio-branding puur sang. Hè. Zo'n WK, je ziet beelden gewoon de hele wereld over. En dat is gewoon heel mooi om dat te kunnen laten zien. Je hoeft het al aan. EK voetbal is net geweest, we willen het er eigenlijk niet meer verkallen. Maar Meersen heeft ook een hele strakke band, misschien wel als meest strakke gemeente in Nederland mag ik zeggen. Want je hebt Bert van Marwijk in de gelederen. 2 jaar geleden stink je nog feest te vieren. Hè? Grote ster werd binnengehaald. Eerst met veel lof in Amsterdam. Een paar dagen later ereburger van de gemeente Meersen. Wow, geweldig, fantastisch. Het Meersen werd heel populair gemaakt. Zag ze ook tijdens het EK in de eerste dagen dat er mensen nog speciaal naar het café van Bert van Marwijk kwamen. Een café De Keizer op de Markt. Ja, en vervolgens presteert ze niet wat ze moest presteren en dan wordt ze ook heel snel afgeschreven. Dat is jammer en Van Marwijk heeft er zijn conclusies uit getrokken. Maar ik denk dat er snel weer een goede club krijgt. En ik hoop dat er in ieder geval de Meersen blijft wonen. En die kans acht ik heel groot, want zijn schoonzoon Mark van Bommel is nu een heel mooi huis te aanbouwen. En binnenkort mogen we hem dus ook als inwoner van Meersen verwelkomen. Dat wordt nogal gaat opheffen, heb ik begrepen uit de kranten net. Dat dat niet zo vanzelfsprekend wordt dat Mark van Bommel dan zomaar kon doen wat er wil. Hè? Nou ja, het was zo dat sommige mensen zeiden er staat een karakteristiek pand en moet het dan nu afgebroken weer. Maar nu zien ze langzaam de contouren zien wat er terugkomt, zit iedereen. Ja, het is veel mooier dat terugkomt dan dat er gestaan. Dus wat dat betreft komt dit trots dan ook weer terug en is die pijn snel voorbij, denk ik. Heb je nog op persoonlijk terrein, zal ik maar zeggen, contact met bijvoorbeeld Bert van Marwijk? Nou, nee, we zien elkaar, we groeten elkaar, we maken een praatje met elkaar. Maar Bert van Marwijk is erg gesteld op zijn privacy, dat moet ze ook respecteren. En het is geen, zal maar zeggen, showartikel waar de gemeente mee te koop moet lopen. We moeten gewoon zorgen dat hij als inwoner zich prettig voelt. Dat doen we ook voor die andere 19.750 inwoners. Mensen moeten zich bij ons prettig voelen. En of dat nu Van Marwijk is of mevrouw Jansen of de Dominicus Heksoort, dan wordt geen enkel verschil maken. Maar het is wel promotie voor de gemeente. Het is wel promotie voor de gemeente, zeker. En dat vinden we ook leuk. En daarvoor hebben we ook vorig jaar dat feestje aangeboden. Dat was een heel groot feest. Maar primair gaat het om, iemand woont in een gemeente en dan moet het toch gezellig hebben, dan moet zijn ding kunnen doen, dan moet een kaart kunnen liggen, dan moet bij de plaatselijke voetbalclub kunnen komen en als dat functioneert, dan voelt de man zich happy, voelt hem ook happy. Ja, die voetbalclub heb ik er ook een beetje pech mee, jongen. Dat is ja, ook niet meer wat geweest. Ik wil niet alleen negatieve dingen over. Alleen maar dingen met die voetbalclub. Alles wat verkwiet raakt, ja, Meersen voor hoofdklasse. Nog, ja. Maar ja, wat voor Nualen hebben, dat is in een nieuwe derby, RVU, hè?
Rotem tegen Meersen, dat geeft natuurlijk volgend jaar 2 keer. 1 keer er naartoe en 1 keer komen ze naar Meersen toe. Dus dat wordt erg spannend. En ik denk dat dat wel goed is voor de kampgeist in Meersen tussen die 2 teams. Dus dat wordt een heel mooi treffen tussen die 2 voetbalclubs. We hebben het over sport, Karel. Wat hebben ze zelf met sport? Hebben ze zelf sport beoefend? Nou, ik heb vroeger gehockeyd en tegenwoordig probeer ik te golven. Tuurlijk, VVD, hockey, golf. Nou, flauwekul. Dat zijn geen jongens van de wielersport, die VVD'ers. Nee, dat heeft er niks mee te maken, want ik binnen de jong uit een ganz gewoon gezin kom. Maar dat wordt toen ik gewoon een gymleraar op de middelbare school de hockey promoten, dus daar is daarmee begonnen. Ik heb dat even gedaan. En later ben ik dus nog eens teruggegaan naar een kleiner beltje en nu probeer ik het te golven. Dat is heel moeilijk. Dat is iedere dag weer oefenen in nederigheid, zeg ik altijd. Want ja, de winst het nooit van de bal. Dan moet er altijd heel hel voor knokken om toch in weinig slagen uiteindelijk in de hole te komen. Het is een beetje wie het leven zelf is. Hè. Zeg, sport is belangrijk in deze tijd, maar natuurlijk ook het vakantiegevoel. Hè? Wie viert een burgemeester, en specifiek de Van Meersen, wie viert zijn vakantie? Je deed dat niet anders. Wie andere lui, ergens in de periode augustus gaat hij een paar dagen weg. En dan probeert hij iets anders van de wereld te zien. Hè. Dus het is altijd leuk om op een andere plek nieuwe dingen te ontdekken. Maar zijn het doelvakanties, zijn het stedentrippen? Nou, ik heb het dit jaar gecombineerd met verschillende stedentripjes voor rond de Noord-Europese hoofdsteden. Dus met een bootje langs die steden. En we proberen door in ieder geval wat cultuur op te snuiven en ook wat leuke dingen te zien. Dat is heel belangrijk. Maar ik heb op Twitter ontdekt, hoe best wel nog naar Rusland willen gaan, maar dat had ik niet geluk met dat visum. Maar vertel dan eens wie dat is gegaan. Nou ja, ik had dus een afspraak gemaakt dat we op eigen gelegenheid Sint-Petersburg zouden gaan bezoeken. En toen zei men, ja, dan moest ze even via het internet een visum aanvragen, maar vervolgens komt ze dus in de Russische bureaucratie terecht. Mensen klagen wel eens over wie dat bij ons gaat, maar ik geef het niet te doen. Als ze via internet op eigen houtje zo'n visum voor Sint-Petersburg wat aanvragen, dan raakt ze helemaal verzand in de bureaucratie. Dus uiteindelijk heb ik er toch maar voor gekozen om dat met de grote groep op zijn Japans mee te doen, dus met de meute met. En dan gewoon dan een paar uurtjes die stad ontdekken. Dus dat is allemaal goed gekomen, ja, er was geen zorg meer voor. Nee, er is geen zorgen voor te maken. Zeg, en jullie die nu kijken naar de televisie en die denken, wat zou Meersen zelf te bieden hebben aan dat toeristisch geheel? Wat kan ze aanbevelen? Nou ja, als ze zegt, ik wil de gehaastheid ontlopen, dan moest ze echt naar Meersen komen. We hebben natuurlijk een prachtig marktplein in het centrum van Meersen, maar buiten de kern Meersen zelf kunnen ze weer schitterend wandelen. En dan denk ik toch aan het gebied rond Waterval of in Geul. Nou, dat moest ze echt een keer gewoon ontdekken. En er zie je ook steeds meer mensen die dat doen. Nou, kom eens met dat treintje van Oud-Valkenburg, zou ik zeggen. Met de Veolia Express komt ze een keer naar Oostouw en dan stopt ze in Meersen. En dan maakt ze dan een hele mooie wandeling. En we hebben binnenkort een groot kunst- en cultuurproject. Nou, daar zal Meersen ook van zich doen spreken. Dus wat dat betreft, in Meersen zit ze de komende dagen hartstikke groot. Met zo'n weer en ook als het regent. Zit goed. Zeg nu nog even geschet. VVD, dat weten de meesten ook wel, denk ik. De best ook voorzitter van de VVD Limburg. Ja. Dat is eigenlijk de enige partij die in rustige vaarwater verkeert in de opbouw naar die verkiezingen. Ja, we hebben dat? We hebben geen gedoe, we hebben een goed personeelsbeleid, we hebben verstandige lui. En we hebben ook een aansprekende leider, dat is heel belangrijk. En als er één man die ook het leiderschap gegund werd voor de ploeg steekt, dat zie je ook in de voetballerij, maar dat is in de politiek niet anders, dan voegen anderen zich daar ook in. En dan merken ze ook dat de rust in de organisatie, in dit geval in de politieke partij, blijft bestaan. En dan hebben ze geen gedonder in de aanloop naar verkiezingen. En 12 september zijn die verkiezingen waarschijnlijk de belangrijkste verkiezingen ooit in dit land. Want ja, we hebben natuurlijk nu wat moeilijke constructies gehad. Maar 12 september wordt ook spannend. Dan zitten moeilijke tijden, crisis. Nou, en dan hebben ze toch een stevig kabinet nodig. Dus ik ben zeer benieuwd wat 12 september ons allemaal brengt. Want dat is voor alles en iedereen in dit land heel erg belangrijk. Als we nu even provinciaal kijken, we hebben door landelijk gekeken, hartstikke goed. Wie kijkt zich terug op die periode, want de VVD natuurlijk ook kort bij gezeten. Hier in de provincie, laat ik maar zeggen, de coalitie met de PVV. Ja, dat wist dat het vanaf het begin moeilijk zou worden. Want het heeft met nieuwe mensen te maken en ook met wat eigen ambities, laat ik het dan heel voorzichtig formuleren. En dan is dat passen, meten, dat is een beetje koordansen, zal ik maar zeggen, in de politiek. Er waren hele aardige en verstandige mensen bij, er waren ook mensen bij die dat misschien wat minder waren, dus laat ik dat ook maar voorzichtig zeggen. Ja, helaas, de stekker is al vroegtijdig goed gegaan, er zijn nieuwe onderhandelingen gekomen. Die onderhandelingen zijn goed afgerond, er zit nu een goed en stevig college met 2 mensen van het CDA, 2 mensen van de VVD en 2 mensen van de Partij van de Arbeid. Eigenlijk een beproefde coalitie, is altijd zo geweest in Limburg. En ik heb er alle vertrouwen in dat die ook prima de red zit en misschien is dat ook de basis voor de toekomst. Toch jammer dat een van de toptalenten hier in de partij, Mark Vrijen,
dat hij na een relatief korte periode vanuit de provincie weer terug naar het landelijk platform. Dat is zo, want talent koestert zich hier. Maar het is ook belangrijk dat ze in Den Haag goede ambassadeurs hebben zitten. Nou, Marcus en Limburger weet wat de problemen hier zijn en welke behoeften er leeft. Nou, kind die ervaring metnemen naar Den Haag en hopelijk kunnen daar dan ook in Den Haag het voor Limburg betekenen. En de mensen die voor hem terugkomen, Erik Koppen en ook Twan Beurskens uit Venlo, zijn prima in staat om dat gat wat er valt op te vullen. Dus dat is geen enkel probleem. Nou, vertel ze het optimistisch. Ik ben een optimist. Dat weet ik. Zeg, even tot slot weer terug naar de sport. Tour de France, dat boeit dus natuurlijk allemaal op dit moment. Hè. Wie kijkt zich tegen? Ik vind het jammer dat er zo weinig Nederlandse vertegenwoordiging is. Of eigenlijk dan helemaal niks meer. Dus, en ja, ik vind het heel erg voor de Wout Poels, die daar nu nog steeds in Frankrijk in dat ziekenhuis ligt. Die houdt natuurlijk ook zich meer van de Tour voorgesteld. Veld dan vervolgens ongelukkig. En ja, dan is het toch maar de vraag, wie gaat zo iemand herstellen? Wat betekent dat voor het verdere verloop van zijn carrière? En ik wens hem in ieder geval vanaf deze plek heel veel sterkte. En hopelijk zien we hem volgend jaar weer fris en vrolijk in de Tour de France. En misschien een kleine prognose. Wij gaat de Tour winnen? Ik zou het bij God niet weten. Ik waag me er niet aan. Heb je een idee? Ik denk dat we gisteren de Engelanden gezien hebben. Ik denk dat het heel moeilijk wordt voor Cadel Evans om daar nog, voor Wiggins, om daar nog goed de Tour te fietsen. Ja, misschien heeft er zich al naar de Champs-Élysées opgefietst. We zullen het zien. Het is nog een paar dagen, het is spannend. Dus we gaan eens even afwachten. Ik gun het de meneer gevallen. U gunt het hem ook. Ik bedoel, we hebben toch geen alternatief. Hè? Daarom. Dus. Bedankt dich. Wim, tot ziens. Hè. En weer gaan we hier met een fantastische meidengroep. De Junior Star Chicks. En ze gaan voor ons vertellen, laat je gaan.
gegaan. Ja, en natuurlijk een terecht applaus voor het jeugdig talent uit Limburg. Maar we hebben hier een van de grote talenten in Limburg zitten, die al volwassen is, die eigenlijk dingen gepresteerd heeft, hoe we er alleen maar voor mogen druimen. We hebben hier een Olympische kampioen zitten, gouden medaillewinnaar op de Olympische Spelen. Niemand minder als Bart Brentjes. Bart, we zijn trots dat ze hier zit. Maar een Olympische kampioen, dat begint ook ergens, en dat heb ik net van dicht vernomen. We zitten hier bij de intratuin in Remun. Wat doe ik hem ook in dat sector? Doe ik hem ook opgeleid hier als bloemist, zal ik maar zeggen. Ja, ik heb hier vroeger nog wel vaker spullen geleverd eigenlijk. Dat is ongekend. Samen met eigenaar Peter Stoks heb ik op de middelbare tuinbouwschool in Venlo gezeten. Dus als het ooit mis wordt gegaan op de fiets, als het kan ik in inschuiven. Ja, dit was wel, als ik het nu ook wil zien, ja, toch wel min of meer een druim voor mij om zoiets ooit te hebben. Maar ja, het is gewoon een andere richting opgegaan en dat is ook heel succesvol geweest. Dat mag je wel zeggen, hè? Misschien even terug naar het begin. Hè. We kennen dich natuurlijk allemaal als winnaar van alles wat er zo'n beetje te winnen wordt in dat mountainbike gebeuren. Ja. De Olympische Spelen, ja, die stonden te gebeuren. Ja. Maar iedereen vroeg zich natuurlijk af, wat deed Bert Brandjes nu, anno 2012? Ja, ik ga wel naar de Olympische Spelen toe, ook in Londen. Ik heb 4 keer Olympische Spelen gedaan, dus Atlanta dat was dan het succesvolste. En daarna Sydney, Athene en Beijing. Maar nu in Londen, ik heb nu een eigen mountainbike team met 7 internationale rijders eigenlijk. En ik heb een Engelse dame uit het team en een Poolse jong, die gaan allebei naar de Olympische Spelen toe. Die doen ook allebei met. En maar doen ze met of doen ze met voor de medailles? Annie Las, die Engelse mevrouw, die doet ook met voor de medailles. Die riet constant met de eerste 10 in de wereldbekers. 1 keer 6, de beste prestatie dit jaar. Thuisvoordeel, zeker. Ze hebben heel veel getraind op het Olympisch parcours. En dat is eigenlijk steeds afgesloten. De kinderen wel af en toe eens trainen. Er zijn er trainingsdagen, maar dat is maar heel beperkt. En de Engelse selectie heet wel het voordeel en die zijn er al heel vaak geweest. Dus ze heeft zeker kans op een medaille en dat zou wel heel mooi zijn. Ja, we hebben het over die Engelanders gehad. We hebben nu een Engelander in de Tour dit keer gehad, of ver meerdere. Maar wat me ook opvalt in algemene zin, vroeger was dat eigenlijk veel minder, maar dat die mountainbikers, die stappen gewoon over op de weg en die doen daar ook met in de top. Wie kent dat, Bart? Ja, mountainbiken is gewoon een hele zware sport. Alle facetten wat in de wielrenner nodig is. Zo goed kunnen klimmen, afzien, op gewicht letten, alles perfectioneren. Dat zit ook in het mountainbike, heel erg individuele sport. Alle toppers dingen, ook zoals een Wiggins, Cadel Evans. Die zijn toch heel erg op hun eigen aangewezen. Ook al zitten ze in een team, maar ze moeten wel weten wat ze ervoor moeten doen om de top te bereiken. En dat past allemaal in de mountainbike. En daar leren ze het allemaal. Daar leren ze het afzien, daar leren ze het klimmen, het dalen ook, wat ook zeker belangrijk is. En dat geeft ook aan dat als ze goed zijn in het mountainbiken, dan vervolgen ze dat vaak in de werkcarrière. We horen nu een beetje erin dat ze ook een beetje een eigenwijzer moest zijn als mountainbiker. Moest een beetje gefocust zijn, een beetje egocentrisch. Niet alleen als mountainbiker, maar ook als een topatleet. Dat maakt niet uit of ze nu een wielrenner is of een hardloper. Ik denk dat alle toppers niet de makkelijkste personen zijn eigenlijk, maar die weten wel wie ze de top moeten bereiken en wat ze ervoor moeten doen. En daarom een beetje een eigenheimer zijn, of liekt voor de boetestander. En dat is natuurlijk ook 10 taak zo'n beetje bij die eigen ploeg. Die ervaring die sticht hebt op Olympisch aan wereldniveau. Omdat... De moeilijkste persoon in het team, dat zijn wel de beste vaak. En ik hoorde het gisteren ook dat de Rabobankploeg ook niet allemaal die boetebeentjes in het team wil hebben, want dan zijn ze geen team. Maar het geeft wel aan, een moeilijke persoon, die weet wat er wilt. En immers de wet wat er wilt, dat strookt vaak niet met de strategie van het team. En dan kreeg ze wrijvingen of botsingen. En dat moesten we wel proberen te handelen en door met omleren gewoon. Want Cadel Evans, dat is geen populaire jongen, heb ik begrepen. Dat is ook een beetje een eigen, maar dat is een eigen koers. Heb je daar nog contacten met gehad persoonlijk? Kent zich daar nog goed de mountainbike? Nou, het mooie is, toen ik mijn eerste wereldbekerwedstrijd won, dat was in Cairns in Australië. Dat ligt in het noordoosten, in het tropisch gedeelte. Toen was Cadel heeft dispensatie gekregen om bij de elite heren, dus bij mijn categorie mee te doen. En hij werd toen als 17-jarige, stond er op het podium, toen werd er 5e. Dan won ik mijn eerste wereldbeker. En op die manier, ik heb nog wel foto's van hem, hoe we samen op het podium stonden. We hebben nooit bij elkaar in het team gezeten, maar wel heel veel wedstrijden met elkaar samengereden. Dat geloof ik van. Ja, ik doe best natuurlijk een grootheid. Als ze nu uit dat mountainbiken was, hebben ze een gouden medaille gewonnen. Beste dan ook, laat ik zeggen, als ze nu in Amerika is als ze gaat en dan zegt ze ik ben Olympisch kampioen, dan zet ze zich op de troon. Hier in Nederland hebben we die cultuur niet, hè? Ja, minder. In Nederland is het altijd zo, bij Olympisch kampioen, en dan laat maar eens zien dat ze Olympisch kampioen bent, dus dan moest ze weer bewijzen. Als ze in Amerika komt, als ik dan nu nog steeds kom in wat voor mountainbike-wedstrijd of evenement dan ook, dan was altijd gezien als Olympisch kampioen, die was altijd als held gezien. Ik ben geëerd eigenlijk, ja.
Dat is een zeer weinig trouwens ook. Hè. Dat heb ik wel goed gedaan natuurlijk. Zeg maar, wat me wel verbaast, en ik heb dat Danny Nelissen net zo willen zeggen op de show, zo'n Rabo-renner, en dan pakken we Geesting, maar dan noemden we hem met naam en toenaam, die verdienen per jaar 1 miljoen. Die hebben eigenlijk nog geen grote koers gewonnen, die hebben wel eens vooraan metgereden. Wat ze een Olympisch kampioen dan niet verdiend hebben, wat? Olympisch kampioen op de wegen of mountainbiken? Nee, mountainbiken. Ja, waarom dat er zoveel mountainbikers naar het wegwielrennen toe gaan, dat is omdat ze voor het geld, het aanzien en het geld. Op de wegen is veel meer aandacht, veel meer media-aandacht en er is meer te verdienen. Dus en daarom zijn ze mountainbikers. Ze beginnen met mountainbiken en dan zijn ze goed, zijn ze op wereldniveau. En dan denken ze van, weet je wat, ik maak de overstap naar de weg. En het duurt 1 of 2 jaar voordat ze top hebben. En zeker in een team, dan moeten ze, dat is best nog niet gelijk kopman, dat begint als knecht, zeg maar. En dan duurt het een jaar of 4, 5 en dan kunnen ze zich waarmaken als kopman. En dan zien ze ook dat ze in één keer in zo'n team de kopman zijn en mooie dingen winnen. Kan het toch niet zijn, Bart, die mountainbikers dat die wat ruwer zijn opgevoed. Dus nu die jongens bij de Rabobanks beginnen op die dikke banden, zal ik maar zeggen. En die werden overal gepamperd, die werden overal opgevangen. Die hebben geen kitsch meer in, hè. Dat is bij die mountainbikers anders. Bij de Rabobank worden ze te veel gepamperd. En dat is niet altijd goed. Een renner denkt vaak, ik kom bij de Rabobank terecht, ik kreeg een contract, ik ben er. Nee, maar dan begint het pas. We hebben dat bij Thomas Dekker gezien, daar reelde een Porsche rondje. Dat had er ook een platte prijs gereden in feite. Dat wordt een talent, hè. Het probleem hebben die voetballers in mijn ogen ook. Is op 20-jarige leeftijd verdienen ze miljoenen en ze weten er niet mee om te gaan. Maar ze moeten wel blijven presteren of dan begin ik dus om te presteren. En dan zijn ze verwend en zeker in een team functioneren ze dan niet meer. En als ze dan moeten presteren, zeker nu op zo'n EK, dan gaat het gewoon finaal mis. En het is eigenlijk het is geen goede coach die dat kan handelen. Dat is wel een taak van de coach. En wie volgt zich nu dat Tour de France dagelijks? Zit ze daar te kijken gewoon als leefhebber of let ze ook op het materiaal? Want ik weet dat Stig ook heel nauwgezet alles volgt, althans met motorbike op dat materiaal. Ja. Wie zit zich daar te kijken? Ja, van alles schat, ja. Ik kijk live naar de televisie als het even erop is. Vandaag is het een rustdag, maar ik let ook wie zo'n team gestructureerd is. Maar ook, ik kijk s'avonds ook naar al die shows weer eigenlijk, hoe alles geëvalueerd wordt en hoe er over de dingen gesproken wordt. Ja, dat interesseert me wel. Ja. En ook materiaal, zeker mountainbiken is materiaal heel belangrijk. Als je een fiets een kilo lichter kunt maken, dat is al een gigantisch spul natuurlijk, maar dat proberen ze wel. En in zo'n team ook. Je hebt het met sponsoren te maken, dus je bent verplicht om met materiaal te rijden, maar er zijn nog mogelijkheden om dat te verbeteren en daar ben ik dagelijks mee bezig. Wat me ook opvalt, althans er wordt niet zoveel over gesproken en misschien is het niet, en sommigen zeggen daar moest al niet over beginnen, maar er is weer een enorme rel over Armstrong en die doping. En dan heb je toch altijd over dat wegwielrennen. Ja. Wie zit dat bij dat mountainbiken? Ja, ik denk in het wielrennen, als er over doping gesproken wordt in het wielrennen, is het voornamelijk als de Tour bezig is. Dan is er heel veel media. En als ze dan maar iets even in de media gooien, dan ontploft het gewoon. En iedereen springt erop. En het lijkt wel alsof ze altijd wachten tot de Tour begint en dan kunnen ze in het nieuws. Dat die mensen zelf de publiciteit willen zoeken. Maar wat nu met Armstrong gebeurt, dat is niet goed voor de wielersport, dat is niet goed voor Armstrong. En het zijn oude koeien uit de sloot halen. En ik denk dat ook de USADA, die willen gewoon zelf, in hun eigen eer willen ze immers pakken, wat hun nog steeds niet gelukt is. Maar ze willen dat bewijzen. En in mijn ogen heeft het totaal geen zin. Het is alleen maar negatieve publiciteit. Ja. Zeg nog, hij sticht eigenlijk naar Londen. Wat is die precieze taak? Want de moest niet coachen, dat mag niet. Nee, ik heb er wel 2 rijders rijden, maar die rijden dan gewoon voor het nationale team, voor de Engelse bond en voor de Poolse bond. En zelf ben ik, eigenlijk als supporter ben ik daar. Maar dat geloof ik niet. Ja. Als Sticht daar zo kort biesteeds, dan denk ik dat meer dingen doen dan alleen supporteren. We hebben een eigen teamtruc, dus zeg maar, vanuit we alle service verlenen. En daar gaat er ook naartoe. Dus zit aan boete de venue eigenlijk, een stukje, een kilometer er vanaf in de dorp, zeg maar, op een schoolplein, dat is nu ook geregeld. En er gaat een mechanicien van ons mee, dus als de renners de behoefte hebben om materialen te testen, bandje te testen, als er specifieke dingen aan de fiets gedaan moeten worden, dan staat onze mechanicien ter beschikking om voor die renners de fine-tuning te doen. Dat zeggen, daar is dan een hele lijn om te kijken, daar geloof ik niks van. Jou. Zeg over die band, daar ben je nogal mee bezig. Hè? Dus het is van wezenlijk belang toch, met name in de mountainbikesport, maar dus in de cyclocross, dus het die normale wielrennen ook. Wat maakt nu de band tot een goede band? Wat wordt dan nou specifiek aan zinnen? De baan moet zo licht mogelijk zijn. Eigenlijk de wielomtrek, dat is factor 6 ten opzichte van het gewicht van het frame bijvoorbeeld. Omdat dat draaiende delen zijn, dus dat is moeilijk op gang te brengen. En als dat licht is, hebben ze minder rolweerstand. Dus, en de baan moet soepel zijn.
Ja, al die factoren die moesten samenvoegen en dat is gewoon heel moeilijk. Als een band licht is, gaat er ieder kapot. En als er soepel is, dat is ook gewoon heel moeilijk met sterkte om dat te combineren. Maar ja, dat probeert ze natuurlijk wel. En dan is ook zoeken van wie is het parcours, welke breedte van de band moeten we daar hebben, wat voor profielhoogte moeten we daar hebben. Allemaal dat soort dingen, dat gaan ze samenvoegen. En als je van tevoren het parcours kent, en dan zijn de Olympische Spelen dat bekend, dan is er gewoon handgemaakte bandfilm maken, gewoon voor een specifiek einde wedstrijd. En dat hebben we nu zover klaar. En die gaan we dadelijk gewoon gebruiken. Zeg, nu hebben we over die band gehad. We hebben het gehad dat ze naar Londen is, maar ik noem te gaan dat zich ook door het Olympisch Comité van Nederland op een troon daar naartoe is gebracht. Wat doen die eigenlijk voor oud-winnaars van gouden medailles? Ja, er is een vereniging van oud-Olympische deelnemers. En ik ben 3 dagen te gast in het Holland Heinekenhuis. En dan ga ik ook met media en mensen van sponsoren door. Dus dat is wel een specifieke taak voor die mensen. Die werden niet zomaar vergeten of die moeten op nee, de ze worden niet vergeten. Nee. We kregen toch een specifieke taak door. En dat is ook wel heel leuk natuurlijk. Dat ze toch op een of andere manier bij de Olympische Spelen betrokken bleven. Maar mijn hoofddoel in Londen is toch vooral die laatste dag. Het mountainbiken zit op de voorlaatste dag en de laatste dag. De dames de voorlaatste dag en de heren de laatste dag. Om daar aanwezig te zijn. En dat is voor mij ook het spannendste natuurlijk, dat toch gepresteerd wordt. We hebben net gezegd, die top mountainbikers die stappen over naar de wegwedstrijden omdat er gewoon meer te verdienen is. Ja. Is dat ook niet een beetje het failliet van het mountainbiken op de lange termijn? Als de toppers wegkomen vanwege het geld? Ja, dat is wel vaak een probleem. Zeker in Nederland. Dus een aantal jongens noemen Michiel van der Heijden. Die is wereldkampioen junioren geweest. Hij heeft nu laatste 2 wereldbekers gewonnen bij de Espoirs. Dus onder de 23. Dus gewoon een supertalent. Maar de vult gewoon aan van, er zitten een paar goede prestaties neer aan de mountainbike en dan gaat er naar de weg toe. En dat is gewoon zo'n. Die toppers moeten we eigenlijk in het mountainbike behouden. En dat is een taak voor mij ook om gewoon onze sponsoren voor mijn team te vinden, voor de sport te vinden. En dan zit er geld en dan kunnen ze die renners ook het geven wat ze eigenlijk verdienen. En dan blijven ze wel in de sport. Maar dit is vaak het aanzien, het geld en dan vertrekken ze naar de weg toe. Ja. Onlangs heb ik een collega van die gezien op de VRT, een bekende mountainbiker, en daar werd Stigall hoe je erover hebt. Die, wat ik zeggen, zo ver ging dat er bijna aan de rand van de afgrond sting, letterlijk. Die van plan om zelfmoord te plegen, omdat hem net dat laatste, en dat ging over de ik heb de uitzending ook gezien van Philip Meijragen. Philip is 3 jaar bij mij in het team gezeten, bij Specialized. En Philip is gewoon heel geëmotioneerd altijd. Hij gaat gewoon tot het uiterste. Hij doet alles voor om iets te bereiken. En wat er allemaal zo openbaar vertelde in die uitzending, daar stond ik ook wel van te kijken. Ja. Dan komen we dan weer een stopsport, een stapje te weten. Ja, daar gaven ze het net zelf al aan. Van topsporters, dat zijn eigenheimers, die willen iets bereiken. Dat zijn niet de makkelijkste mensen. En dat was met Philip ook heel erg. Met Philip, er was maar één ding en dat was... Hij had een doel en dat stilde er en bereikte er dat niet, dan verging de wereld voor hem. En zo zit er gewoon in elkaar. En daardoor kinderen ook heel ver gewoon natuurlijk in zijn belevenis en in zijn sport en alles. Om alles te willen bereiken. Maar die kinderen ook erin doordraven. En het leek erop dat Philip dat af en toe al, dat er niet meer de grenzen wist. Maar hoe ver gaat Stichter de beste zelf op zo'n team? Zoals zich dat stap durven nemen met zijn pupil van dik, zal ik maar zeggen, om zo ver te drijven tot uiteindelijk... Dan zou ik ze toch afremmen. Het is meer in het leven als alleen. Het jammer van Philip is ook, hij werd tweede op de Olympische Spelen. Er was één zangers, hij was gewoon sterker van hem. En hij kon het niet accepteren, hij begreep dat niet. En als ze er gewoon van was genieten van zijn zilveren medaille, dan was zijn leven gewoon wat acceptabeler geweest voor hem. En dat is eigenlijk wel jammer dat er dat nu pas inziet. Dat was in 2000, dus we zitten alweer 12 jaar verder. Dat er dat nu pas begint in te zien. Heb ze ervan genieten van de medaille? Doe heb ze die gouden gewonnen, wat hij nooit bereikt heeft. Maar heb zich kunnen genieten van die medaille? Heb zich dan nu, laat ik zeggen, in die algemene omgang, heb ze dan nog iets... Nou, ik heb er wel mijn profijt ervan. Ook zeker nu met mijn eigen team. Het opent wel deuren. Maar stel dat ze in Amerika geboren was en had ze een medaille gewonnen, Olympische Spelen... Als ze niet meer over te werken, had ze waarschijnlijk niet meer bij TV Limburg op de bank gezeten. Ja, Amerika is natuurlijk wel anders, ja, maar het heeft zeker zijn voordelen. Maar in Nederland heb ik ook vaker gehad van Olympisch kampioen. Ja, bewijs me wel dat ze Olympisch kampioen zijn. En als ze een slechte dag hebt, dan helpt ze een gouden medaille, helpt toch niet. Dat werkt alleen maar tegen dich. Ja, maar dat hebben ze bereikt, dat pakt dich niet eens maar af, hè? Nee, maar als sporter... Ik heb ook wel slechte dagen, maar ik heb die medaille niet. Snap je? Ja, maar dan valt het minder op. En als ze een medaille hebt gewonnen, dan valt ze gewoon op. En dan zit ze altijd een beetje op een plateautje. Ja,
daar leert ze ook weer mee omgaan. Dat is En, wel. voor mij is het, wat ik zeg, ik ben er heel blij mee en het heeft mijn leven ook gevormd. En, Ja, dank je. ik ben er En weer zo'n trots als Limburgers natuurlijk dat we hier een Olympische kampioen hebben zitten. Tot slot, Bart. Toch nog even een tip voor de eindzege in de Tour de France. Toch Cadel Evans, de mountainbiker. Of Wiggins. Ook. Nou, schreef Cadel Evans niet af, maar als ik ze nu vergeleek en dan kijk je gewoon atletisch gezien wie ze gebouwd zijn en wie Wiggins gebouwd is met zijn dunne beentjes en zijn lange bovenbeen en wie er die tijdrit heeft gereden. Dan kun je nog een lange tijdrit aan en denk ik van Evans is toch een beetje aanklamper op de berg en zo. Hij neemt zelf niet het initiatief om het aan te vallen. Dan is het toch Wiggins. Nee, is het Wiggins. En En over te bieden. Bart, het was een eer dat ik hier was. Ja. En weer, we gaan heel even rusten. We gaan naar de reclame. Partner van Toes in Limburg is Intratuin.